Om mensen bewuster te maken van het dierenleed achter Boent, waard je het actieviert op het Waagplein in Leeuwarden. De organisatie hoopt dat er zo meer omdenken komt van hoe het er om een taak gaat in de boentindustrie. Mensen kunnen een petitie tekenen. Wij hebben een petitie lopen tegen de import, productie en verkoop van bont in Europa. Ja, wij willen dat mensen die veelvuldig op straat te zien zijn met bontkragen, dat het uit het straatbeeld verdwijnt. Het is juist en dan wordt er weer meer boent droegen. Ik trok mensen die dat al eens net weten. Het meeste bont komt uit Azië en ja, door het lange traject hierheen weten ook zelfs veel winkeliers niet dat ze echt bont verkopen. Dus dan wordt het onder de noemer namaak of nepbont verkocht, terwijl het eigenlijk gewoon echt bont is. Nou, ik vind het heel erg zielig wat ze doen. Want ze maken sommige dieren zelfs dood ervoor. Ik vind het zielig voor de dieren dat ze slachten worden voor een bont. Ja, zo. En je moet dieren gewoon respecteren als het je eigen vriend bent. Zo. Want ik vind gewoon dierenmishandeling. Wat is het doel van jullie actie? Ja, zoveel mogelijk mensen bewust maken. Dus om het niet te kopen en om te kiezen voor iets anders. Er zijn zat mooie jassen zonder bontkraag. Dus wij hebben zoiets van koop dat dan.